الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी गुज़श्ता खुतबे का मज़मून ही जारी रहेगा। पहले जो बातें हुई उनकी मज़ीद वज़ाहत या उनके बेहतरीन नताइज के हसूल के लिए कोशिश के मज़ीद रास्ते क्या हैं, तरीक़ क्या हैं जिनसे हम जमात के Vandaag ga ik verder met hetzelfde onderwerp als de voorgaande preek. Ik zal verder ingaan op wat reeds is verteld, hoe we de resultaten kunnen verbeteren, welke andere manieren we kunnen nastreven, waardoor er in de gemeenschap voor een groot deel betering kan ontstaan. Hierover ga ik vandaag wat meer uitleg geven. In de 2 voorgaande preken werd er over 3 handelingen zeer duidelijk en uitgebreid verteld. Deze handelingen bevorderen de verbetering. Als iedereen deze zou toepassen, zouden we ons zeer snel en efficiënt praktisch kunnen verbeteren. Dus het ontstaan van vastberadenheid, dit betekent op religieus vlak het versterking in het geloof. Het tweede is het gebrek aan kennis vermijden en het derde is het vermijden van de zwakheid om goede daden te verrichten. Zoals ik al eerder verteld heb, ga ik vandaag enkele standpunten uitleggen waarover Hazrat Muslim Maud uitgebreid heeft verteld. Ik ga daaruit een paar punten selecteren. Ik wil onze missionarische, geleerde, ulama, voorzitters, umara en functionarissen, eraan herinneren om de boodschap die ik vandaag ga brengen, zeker te gaan verspreiden in de Jamaat, als ze de mogelijkheid hebben, of als dit tot hun taken behoort, zodat ze hun rol kunnen spelen bij de verbetering van de daden van de leden van de Jamaat. Hierover leg ik vaak dingen voor aan de gemeenschap en door de zegeningen van MTA kunnen de mensen van de gemeenschap, waar ze ook zijn, mijn preek horen, als ze contact houden met MTA. Door de zegeningen van God zijn de meeste mensen zelfs onder de indruk. Maar het is de plicht van de missionarissen, voorzitters en functionarissen dat de programma's op zo'n wijze worden gemaakt dat de boodschap op de basis van de gemaakte programma's telkens voor de gemeenschap worden gelegd. Zodat in de gedachtegang van elke Ahmadi de grenzen van de handelingen zeer duidelijk en standvastig worden.
Dus deze punten zijn zeer belangrijk en de mensen die hiervoor verantwoordelijk zijn, moeten ze zeker voor oog houden. हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमारी जमात के पास तो अल्लाह ताला के ताज़ा बताज़ा निशानात का इतना वाफिर हिस्सा है कि इतना सामान क्या इस सामान के करीब करीब भी किसी और के पास मौजूद नहीं और इस्लाम के बाहर कोई मज़हब दुनिया में ऐसा नहीं जिसके पास खुदा ताला का ताज़ा बताज़ा कलाम, उसके ज़िंदा मोइज़ात और उसकी हस्ती का मुशाहिदा कराने वाले निशानात मौजूद हों, जो इंसानी कुलूब को हर किस्म की आलाइशों से साफ करते और अल्लाह ताला की मार्फत से लबरेज कर देते हैं। लेकिन बावजूद इस ईमान के और बावजूद इन ताज़ा और जिंदा मोइज़ात के फिर क्यों De eerste manier voor het verbeteren van de daden, zoals ik al eerder vermeld heb, is de versterking van de vastberadenheid. Met andere woorden, het geloof dat ontstaat wanneer profeten op aarde komen en nieuwe wonderen tonen. Hazrat Muslim Maud vertelt dat onze gemeenschap een heel groot aantal nieuwe tekens van God bezit. En niemand dit aantal kan ervaren. Ze kunnen zelfs niet in de buurt komen. Buiten de islam is er geen enkel religie op deze wereld die tekens bezit over de nieuwe en herlevende redevoering van God, zijn mirakels en tekens over zijn bestaan. Deze tekens maken de harten vrij van alle soorten rust en vullen deze met de herkenning van Allah. Maar waarom is er in onze gemeenschap een gebrek aan goede daden, ondanks dit geloof en al deze tekens en mirakels? Hierover heeft Hazrat Muslim Maud zijn gedachten als volgt uitgedrukt. De reden is dat de verantwoordelijke geleerden, missionarissen en functiehouders hieraan geen speciale aandacht hebben besteed. De woorden van Hazrat Muslim Maud waren zo'n 75, 76 jaar geleden juist en zijn tot op de dag van vandaag volledig correct. En daarom moeten wij aandacht besteden aan deze woorden. Hoe verder we van het tijdperk van de beloofde Messias verwijderd raken, des te meer aandacht we hieraan moeten besteden. En hiervoor de nodige plannen moeten maken. Ook de dag van vandaag is zijn gezegde van groot belang. Want wat is de reden dat er grote toespraken worden gegeven over de dood van Jezus? आपने मार्फत और मोहब्बत इलाही के हसूल के क्या तरीक बताए, उसका कुर्ब हासिल करने की आपने किन अल्फाज में ताकीद की, खुदा ताला के ताज़ा कलाम और उसके मोइज़ात और निशानात आप पर किस शान से ज़ाहिर हुए। इसलिए बाज़ दफ़ा ऐसा भी हो जाता है कि एक शख्स वफ़ात मसीह का तो कायल होता है, उसकी दलील भी जानता है, माँ बाप की विरासत में उसे अहमियत भी मिल गई है। Dus een persoon mag dan nog zonder twijfel
standvastig over de dood van Jezus, होने के बावजूद maar को जानता है dit zal de betering van zijn daden niet kunnen bevorderen. Door dit aspect is er hier en daar in onze gemeenschap zwakheid te bekennen. खुदा ताला के ताज़ा कलाम Tot wanneer de geleerden, missionarissen en al de voorzitters en functionarissen van de gemeenschap, die de verantwoordelijkheid hebben om de gemeenschap te optimaliseren en een voorbeeld neer te zetten, geen aandacht schenken aan deze aspecten en zij elk lid van onze gemeenschap niet gaan bekrachtigen met de reden van de zending van de beloofde Messias op de manier het de recht heeft. Dan zal een aantal van onze gemeenschap die een zwakke vastberadenheid hebben, hun daden niet kunnen verbeteren. जमात के सामने Dit soort mensen पेश करने zullen dan in grote aantallen aanwezig blijven. इस बात की तरफ Wij moeten weten en onderzoeken hoeveel mensen onder ons het bidden tot Allah als een passie zien. Niet eenmalig tijdens de Ramadan of bij de itikaf, om voor de rest van het jaar of de komende jaren het daarbij te laten. Maar met doorzettingsvermogen, enthousiasme en interesse hiermee verder gaan, zodat we de relatie met Allah steeds verder kunnen opbouwen. Hoeveel onder ons ontvangen de liefde van God, die hen zegent met tekens door het verhoren van hun gebeden, door met hen te communiceren. Na het geloven in de beloofde Messias is het de verplichting van elke Ahmadi dit niveau te bereiken of proberen te bereiken. Dit is de wedergeboorte van de islam. De verandering waarvoor de beloofde Messias was gekomen. Als iedereen werkelijk de plaats van de beloofde Messias kent, als iedereen verlangt naar het volbrengen van het doel van de komst van de beloofde Messias, als iedereen weet hoeveel grote tekens God aan de beloofde Messias heeft getoond, en ook aan zijn gelovigen werden verschillende tekens geschonken, dan zou iedereen onder ons wensen en proberen die plaats te bereiken. De plaats waar rechtstreeks tekens worden ontvangen en gezien worden. In de kracht van het geloof zou een verlichting ontstaan, waaruit een streefvermogen zou ontstaan, dat zorgt voor een speciaal enthousiasme over het bereiken van Gods nabijheid. In dit tijdperk moeten we de tekens van de beloofde Messias, waarvan God tot op de dag van vandaag zijn erkenning laat zien, een spiritualiteit doen opwekken in de harten, zodat ook wij de nabijheid van Allah kunnen bereiken. Dat we dankzij de zegeningen van de heilige profeet, vrede zij met hem, onze Heer en de Heer van de beloofde Messias, elk aspect van zijn voorbeeld op onszelf kunnen toepassen. Zo zullen we de plaats bereiken waar de speciale liefde van Allah wordt ontvangen. Wij kopiëren anderen na bij wereldse zaken. Als we iets goeds bij iemand zien, wensen wij dat ook te hebben. En doen allerlei pogingen om het te krijgen. Iedereen probeert volgens zijn verstand en bereikbaarheid te handelen of na te doen. Als men bijvoorbeeld iemand ziet
met mooie kleding, wenst men ook mooie kleding te bezitten. Of men ziet iets anders en wil dat ook hebben. De televisie heeft de mensen zo dicht bij elkaar gebracht dat iedereen, niet enkel de burgerklasse, maar zelfs de armen wensen faciliteiten te bezitten. Ze willen een televisie en een koelkast, omdat iemand anders, die niet veel verschilt van hen, deze ook bezit. Ze denken niet na dat als iemand anders deze spullen als cadeau kreeg, zij hier niet hebzuchtig op moeten worden. Ze denken meteen dat als hij dat heeft, moet ik dat ook hebben. Hierdoor bouwen ze dan schulden op. Of sommigen hebben de gewoonte om hulp te vragen. De Jamaat is verantwoordelijk om de minderen binnen een kader te helpen. Maar de mensen die telkens vragen, vooral uit arme landen zoals Pakistan, India en andere landen, moeten alleen aanvaardbare hulp aanvragen en hun zelfrespect behouden. Op dezelfde manier kopiëren de mensen met een hogere klasse van sommige zaken van andere mensen. Wanneer ze een nieuwe soort sofa, televisie of ander elektronisch apparaatje zien, wensen ze die ook te bezitten. Soms kopen ze auto's op maandelijkse kosten. Ik wil hierbij ook zeggen dat de grote reden achter de economische crisis van vandaag op deze wereld om deze faciliteit te kopen is rente op leningen. Rente is een grote ketterij. Als men iets koopt, denkt men ook niet meer aan de gevolgen. Dus het kopen van zaken of het vragen van interest op leningen is de oorzaak van vele faillissementen. Dus mensen kopiëren anderen na op vlak van wereldse zaken. En om deze te behalen zetten ze hun zelfrespect op het spel. Of gaan ze failliet en verliezen ze hun bezittingen. नए मॉडल की टीवी देखे तो उसको लेने की ख्वाहिश हुई या और इसी तरह बिजली की दूसरी चीज़ें या गैजेट जो हैं वो देखे तो उनको लेने की ख्वाहिश हुई या कारें कर्ज लेकर भी ले लेते हैं। तो ज़िम्नन ये भी यहाँ बता दूँ कि आजकल दुनिया के जो माशी बदहाली के हालात हैं उनकी एक बड़ी वजह बैंकों के ज़रिए से इन सहूलतों के लिए सूद पर लिए हुए कर्ज भी हैं। सूद एक बड़ी लानत है। जब चीज़ें लेनी हो तो ये भी नहीं देखते कि ये कहाँ ले जाएगा उनको। बहरहाल ये चीज़ें खरीदना या सूद पर कर्ज देना ही है जिसने आखिरकार बहुतों को दिवालिया कर दिया। बहरहाल ये बात हो रही थी नकल की। Met andere woorden, in wereldse zaken is er meer verlies dan winst. Maar op vlak van geloof en het aannemen van het voorbeeld van de beloofde Messias voor ons heeft neergezet en vele metgezellen die de nabijheid van God hebben bereikt, gebeurt niet. Er is hier geen sprake van verlies, maar er is alleen winst. Een winst die niet kan worden gemeten. Wat is dan de reden dat we niet kunnen aannemen bij iets wat onze goede daden vermeerdert? Het is duidelijk dat wij of helemaal geen kennis bezitten hierover en dat er geen bewustzijn is. Oftewel krijgen we zo weinig kennis dat na zo'n lange tijd wij vergeten dat God zijn nieuwe tekens de dag van vandaag nog steeds laat zien. Als gevolg hebben we
hebben hieraan bijna geen aandacht voor. En de wereldse zaken continu tot ons worden gebracht door de televisie, kranten en reclames. Zo blijven we ons herinneren dat we dat nog moeten hebben en proberen dat ook te bereiken. En als er dan aan iemand wordt uitgelegd dat de middelen er niet zijn, dat het dan niet nodig is, wordt geantwoord met het feit dat ook armen gevoelens hebben. Dat ook zij die dingen willen bezitten. Maar deze gevoelens zijn er nooit bij het horen van voorspellingen. Dan is er geen wens om ook contact te hebben met God, om zijn tekens te zien of om zijn liefde te ontvangen. De reden van het ontbreken van deze wens ligt aan onze geleerden, missionarissen en functionarissen, die in hun kringen de leden van de Jamaat niet blijven herinneren over het bereiken van de liefde van Allah. Of niet zoals het zou moeten. Of ze zetten zelf geen goed voorbeeld neer, waardoor de mensen hier aandacht aan zouden schenken. अल्लाह ताला की मोहब्बत के हसूल की कोशिश के लिए बार बार जिक्र नहीं करते या उस तरह जिक्र नहीं करते जिस तरह होना चाहिए या उनके अपने नमूने ऐसे नहीं होते जिनको देखकर उनकी तरफ तवज्जो पैदा हो। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा का बार बार जिक्र करके इस बारे में भी अल्लाह ताला की नुसरत और निशानात के वाक़यात जो उन बुजुर्गों के साथ Er wordt niet regelmatig herinnerd aan de beloofde Messias en zijn metgezellen. En er wordt ook niet veel herinnerd aan de gebeurtenissen over de hulp en tekenen van Allah aan de metgezellen. Ze wekken de zekerheid niet op dat Allah zijn eigenschappen niet beperkt heeft tot een speciale editie of tot speciale mensen, maar ook de dag van vandaag zijn eigenschappen toont. Als er telkens regelmatig gepraat wordt hierover, en als de manieren vermeld worden om deze band te maken, en als de beloftes van Allah aan de beloofde Messias vermeld worden, zullen kinderen en pubers zich dan niet afvragen waarom Allah hun gebed niet heeft verhoord. Er is nood aan de versterking van de band met Allah. Dan begrijpt men ook de filosofie achter de verhoring van gebeden en ziet men ook tekens. Het is belangrijk dat er gewoon verteld wordt dat men de nabijheid van Allah kan bereiken door zich te binden aan de ware dienaar van de heilige profeet. De tekens zijn niet beperkt tot de beloofde Messias zelf of tot zijn tijdperk, maar ook vandaag toont Allah al zijn eigenschappen op een speciale manier. Als de lust om goede daden te verrichten, de nabijheid van Allah te bereiken, een gewoonte wordt in onze gemeenschap, dan kan er een groot deel ontstaan, die een bepaalde hoeveelheid zondes zullen verwijderen. Zondes volledig verwijderen is een moeilijke taak. Hiervan kan men niet getuigen, maar men kan wel een grote hoeveelheid zondes overwinnen, of het merendeel van de gemeenschap
kan zondes overwinnen. Dus daarom moeten onze missionarissen, geleerden en functionarissen in hun gebied verbetering proberen te brengen. En moeten verbetering brengen door te zeggen dat Allah tegen de beloofde Messias heeft gezegd dat degenen die jou volledig zullen navolgen, de nabijheid van Allah zullen krijgen. En dat de meeste gebeden van zulke mensen verhoord worden. Met Gods genade zijn er zulke mensen in de gemeenschap en zij schrijven mij ook. Vele gebeurtenissen van zulke mensen worden ook op verschillende tijden vermeld. En ik vertel er ook. Er zijn zulke gebeurtenissen die aanzetten tot het aannemen ervan. Als je wil aannemen, dan moet je naar zulke gebeurtenissen luisteren en ze nadoen om in dezelfde toestand terecht te komen, zodat de nabijheid van Allah verkrijgbaar wordt. De beloofde Messias heeft een keer vermeld: van alle volkeren ter wereld is er geen enkel volk die in zijn God gelooft, die antwoordt en gebeden verhoort. Kan een christen zeggen dat hij in Jezus gelooft, dat hij zijn gebeden verhoort en hem antwoordt? Zeker niet. Er is alleen maar één pratende God, die de God is van de islam, die de heilige Koran gepresenteerd heeft, die heeft gezegd: aanbid mij, ik zal uw gebeden verhoren. Als er iemand is die een welbepaalde tijd, met echte intentie en met een zuiver hart, dit is belangrijk wat er hier gezegd wordt, van een bepaalde tijd, met echte intentie en met een zuiver hart, in Allah gelooft, moet hij blijven proberen en bidden. Uiteindelijk zullen zijn gebeden zeker verhoord worden. Als dit telkens weer wordt verteld aan de gemeenschap, zal er hierin zeker kracht ontstaan. Of deze kracht kan in een groot deel van de gemeenschap ontstaan. En hun kracht van vastberadenheid kan zo sterk worden dat ze duizenden zondes overwinnen en er voor altijd beschermd van zijn, en dat er zo'n band ontstaat met Allah die nooit kan verzwakken. Dit was de bedoeling van de komst van de beloofde Messias. Dat hij de mensheid beschermt tegen zondes en dat er zo'n band ontstaat met Allah. Dat de wil van Allah boven alles komt te staan. Dat de mensen in plaats van excuses te zoeken om niet te moeten bidden, of denkend dat het verschil is het gebed snel te verrichten, alsof men een last van zijn rug afhaalt, in plaats van het zo van de rug af te halen. En er moet men eigenlijk een gevoel van gelukzaligheid inzien te vinden. इससे कबल मैं हर तरह की दीनी जमातों के पास गया, मगर मेरी जिंदगी में कोई खास तब्दीली वाक़या ना हो सकी। जबकि बैत के बाद मेरी जिंदगी में हकीकी रूहानी इनकलाब बर्पा हो गया था। बैत से पहले नमाज मेरे लिए एक बिल्कुल अजनबी चीज़ थी, मगर आज ये हाल है कि अल्लाह ताला के फजल से 5 वक्ता नमाज मेरी ज़िंदगी का एक लाजमी जुज़ बन चुकी है और तहज्जुद में नागा करना मेरे लिए एक अमरे मुहाल है। और आज मेरा दिल इस यकीन से पुर है कि जब इंसान सच्चाई की तलाश में निकल पड़ता है तो उसकी मंजिल उसे ज़रूर मिल जाती है और उसी मंजिल पर पहुंचकर ही उसकी हकीकी रूहानी तरबियत होती है
और उसे तरक्की नसीब होती है और यही वक्त दरअसल उसकी कल्बी तस्कीन का वक्त होता है. Nu ga ik ook enkele voorbeelden geven over de verbetering van de daden die Ahmadiyyat in mensen heeft gebracht. Onze missionaris uit Kirgizië schreef dat een persoon, Omar, die nu 58 jaar oud is, de bijt aflegde in 2002. Hij werd geboren als moslim, maar greep zich vast aan communistische standpunten. Omar zegt dat de dag waarop hij de bijt aflegde een gedenkwaardige dag was. Hij vergelijkt die dag met een wedergeboorte. Hij had al veel andere gemeenschappen proberen te volgen, maar hij vond dat geen enkel gemeenschap enige verbetering in hem bracht. Sinds het afleggen van de bijt heeft hij een revolutionaire geestelijke verandering ondergaan. Het gebed was iets vreemd voor hem, voor de bijt, maar nu zijn de 5 dagelijkse gebeden een vast onderdeel van zijn leven geworden. En het is ook ondenkbaar voor hem om het tahajjud-gebed te missen. Hij zegt dat zijn hart gevuld is met de overtuiging dat wanneer iemand naar de waarheid zoekt, hij zijn bestemming vindt in een bron van spiritualiteit en hij rust vindt in zijn hart. Onze missionaris uit Afrika schreef dat Idris, die de bijt heeft afgelegd in 2013, zei dat hij geboren werd als een zoon van een islamitische vader en daarboven werd hij geboren op de dag van Eid. Hem werd dus een islamitische naam gegeven. En hij was moslim. Hij had een gewoonte om naar de moskee te gaan, maar een keer, toen hij terugkwam uit de moskee, had hij een blessure opgelopen. De mensen rondom hem vroegen hem waarom hij een blessure had opgelopen na het aanbidden van God. Hierna werd Idris een christen. Hij liep de ene kerk na de andere af. Ondertussen had hij een meningsverschil met zijn vrouw en werd hij geconfronteerd met vele problemen. Er werden veel pogingen gedaan om hem te verzoenen met zijn vrouw, maar het mocht niet baten. Het was in deze periode dat hij een Ahmadi ontmoette die tabligh deed. De Ahmadi zei tegen Idris dat hij tot God moet bidden. Hij zei ook dat hij zal gaan bidden voor hem, zodat hij verzoend zou worden met zijn vrouw. Er was wel een voorwaarde aan verbonden, namelijk dat de gebeden oprecht vanuit het hart gedaan zouden worden. Toen de problemen van Idris opgelost waren, accepteerde hij de waarheid van de imam van de Ahmadi. Geleidelijk aan verdwenen alle problemen van Idris en werd hij herenigd met zijn vrouw. Nu zegt meneer Idris dat dit de echte manier is van hoe het in de islam zou moeten gebeuren. Problemen oplossen door gebeden. En zijn eigen situatie associeerde hij met een teken van de waarheid van de beloofde Messias. Vrede zij met hem. Hij heeft een enorme verandering in zichzelf kunnen waarnemen. Dit is ook een les voor Ahmadis, die behoren tot de oude Ahmadi-families en gerespecteerde families. Toch heerst er onrust in hun huizen. Sommige huizen zitten vol onrust. Problemen worden tot bij mij gebracht, dat de echtgenoot de rechten van de echtgenote niet vervult. De echtgenote vervult de rechten van de echtgenoot niet. Mensen moeten hun geloof versterken en moeite doen voor de hervorming van hun praktijken. Ze moeten zich tot God wenden en hun problemen zullen als vanzelf worden opgelost. Iedereen moet deze methode eigenen
en afzien van egoïsme. In plaats hiervan moet Gods hulp gezocht worden. Hij zal de juiste manier tonen. Onze missionaris uit Ghana schreef dat een nieuwe Ahmadi, Jabrila genaamd, hem kwam bezoeken en hem vertelde dat zijn vader hem gevraagd had om een offer aan de afgoden te brengen, zodat hen een goede oog van yams, broodwortels, kon geleverd worden. De missionaris zei tegen hem om af te zien van afgoderij en ook om zijn vader hiervan weg te houden, en hij raadde hem aan om dua istikhara te doen. Dankzij de genade van God leverde hij een zeer goede oogst. Zijn vader zei dat God van zijn zoon de ware God is en verbrandde al zijn afgoden. Dit is de kracht van degene die de beloofde Messias, vrede zij met hem, accepteren. जब कटाई का वक्त आया तो इस नौजवान की याम की फसल बहुत अच्छी हुई और उसके वालिद की निस्बत उसकी फसल को ज़्यादा और अच्छा फल लगा। वालिद मुशरिक था, उसकी निस्बत इसकी फसल बहुत बेहतर थी। इसके वालिद ने यह निशान देखकर उसके कहा कि मेरे बेटे का खुदा जो है वो सच्चा खुदा है। फिर अपने पास जो मौजूद बुत थे उसके पास वो सारे जला दिए। तो ये वो ईमान की मजबूती है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को मानने से नौ अहमदियों में पैदा हो रही है। फिर हमारे मुबल्लिग हैं केनिया एल्डोरेट के, वहाँ मुखालिफ अहमदियत ने मस्जिद की हाते में उनका जो दफ्तर था वहाँ उसने किसी तरह दाखिल होकर असल में तो वो पहले मुलाजिम था और वहाँ उसका आना जाना था। Onze missionaris uit Eldoret in Kenia schreef dat een ex-werknemer die door een of een andere reden ontslagen was, in het plafond van onze moskee een verboden drugs plantte. Later had hij aan de politie gemeld dat de imam van de moskee drugs verhandelt onder de naam van de islam. De politie viel aan in de moskee en vond de illegale stof. Iemand probeerde de politie nog te vertellen dat dit enkel iemands wraak is, maar er werd niet naar hem geluisterd. De imam werd gevangen genomen. De rechter gaf een datum voor de hoorzitting. Huzoer werd op de hoogte gesteld van de situatie en Huzoer stuurde een gebed als antwoord. Een tweede hoorzitting nam plaats. 2 dagen voordat de imam moest verschijnen voor de rechtbank, was hij zeer angstig en begon aan het fajrsgebed. Toen hij hierna op het punt stond de Koran te reciteren, zag hij in een oogopslag de vers: wij zeiden, word koud, o vuur, en word een bron van rust voor Abraham. Later ging hij zijn post verzamelen en ontving een brief van Huzoer waarin hij schreef: mogen God je veilig houden tegen alle kwaad en dat onder zijn bescherming mag blijven en mogen de plannen van de huichelaars geen succes kennen en dat de Jamaat gered wordt uit alle problemen en dat God hen succes geeft, zodat zij verder vooruitgang kunnen boeken.
Na het lezen van deze brief was de imam ervan overtuigd dat God hem zou zegenen. Toen hij verscheen voor de rechter, zei hij hem om te gaan zitten, zoals hij dat voorheen deed. En na een gesprek met de advocaten zei hij tegen hem dat er geen enkel bezwaar was tegen hem en dat hij vrij was om te gaan. Dus indien het geloof sterk is, dan heeft men een zeer sterk geloof in God. En bij moeilijkheden keert hij zich ook enkel tot God. God toont inderdaad zijn tekens. Enerzijds versterken dit soort situaties het eigen geloof, anderzijds wordt ook het geloof van anderen versterkt. De tweede factor die een rol speelt in de hervorming van praktijken is de kracht van kennis, of het hebben van kennis. Soms wordt ten onrechte gedacht dat sommige zonden hoger in rang zijn dan andere. Als gevolg hiervan wordt er ingebed in het hart en geest dat sommige zondes klein zijn en dus onbeduidend. In een recente preek werd er gesproken over asielzoekers die valse inzendingen doen in hun aanvraag. Niet alleen brengen ze zichzelf schade aan, maar ze staan ook in voor het bezorgen van een slechte naam van de Jamaat. Iemand vertelde mij dat hij na het luisteren van deze preek naar zijn advocaat ging. En ook een Ahmadi is. De advocaat had enkele onjuiste informatie toegevoegd aan zijn asielaanvraag. De advocaat zei dat dit zeer belangrijk was voor de zaak, ondanks het feit dat ik dit verboden had. De vervolging van Ahmadis is zo helder en duidelijk dat geen enkele notaris sluwheid of valsheid nodig heeft om de zaak tot een goed eind te brengen. Missionarissen en functionarissen moeten herhaaldelijk afraden om te liegen. Er moet herhaaldelijk worden vermeld dat er niet zoiets bestaat als een kleine of grote zonde. Een zonde is een zonde en moet ten alle tijden worden vermeden. Elke leugen is een leugen en dit is shirk. En dient ten strengste te worden vermeden. Als je verbinding met God sterk is, hoef je je geen zorgen te maken. De tekens zullen zich manifesteren. Iemand die advies geeft, moet niet vergeten dat er gebrekmatigheid moet zijn tussen zijn woorden en zijn daden. Hij moet niet iets zeggen en dan iets anders doen. Er is behoefte om de aandacht van de Jamaat telkens opnieuw te vestigen op deze zaken. En als iedereen zijn eigen taak vervult in dit verband, zal er zeker een verandering zichtbaar zijn. झूठ से बचने की तलकीन करनी होगी बार बार यह जिक्र करते चले जाना होगा कि कोई गुनाह भी बड़ा और छोटा नहीं है गुनाह गुनाह है और इससे हमने बचना है हर झूठ झूठ है और इस झूठ के शिर्क से हमने बचना है अगर अपना ताल्लुक खुदा ताला से मजबूत है तो फिर फिक्र की जरूरत नहीं निशान जाहिर होंगे और इंसान देखता है लेकिन तलकीन करने वालों को भी ये बात याद रखनी चाहिए कि उनकी अपनी हालत भी ऐसे मयार की हो जहां वो अपनी कुव्वत इरादी के आला मयारों की तलाश में हो और अमली तौर पर भी उनके अमल Deze dagen zijn de kinderen op de hoogte van bepaalde onzedelijkheden.
die zij op school worden aangeleerd, onder de naam van onderwijs. Onze nizam dient kinderen actief te informeren over de werkelijkheid. Ouders moeten zich bewust zijn van hun eigen taak en dienen zich te informeren over de schade van de informatie die wordt meegegeven aan kinderen, als zogezegd onderwijs op scholen. Kinderen worden over enkele zeer onnodige dingen onderwezen, op zeer jonge leeftijd. En het argument dat hiervoor gegeven wordt, is dat dit hen bewust zal maken tussen het goede en het slechte. Terwijl het dit in feite helemaal niet doet. Integendeel, het brengt verkeerde gedachten in de meerderheid van de kinderen van een zeer jonge leeftijd. Ouderlijke voorbeelden en omliggende voorbeelden zijn meestal slecht in plaats van goed. Missionarissen, functionarissen, van hulporganisaties en ouders hebben allemaal de taak te proberen om hen de juiste informatie te bezorgen, in plaats van de onjuiste informatie te verspreiden. Wij kunnen de manier waarop het schoolsysteem werkt niet stoppen, en ook kunnen we er ons niet mee bemoeien. Maar door ons kinderen aan te tonen wat precies juist is en wat fout, kunnen wij hen met betrouwbaarheid en met voorbeelden en daden laten beseffen over het verkeerde. Mogen God ons in staat stellen om onze verplichtingen op een goede manier uit te voeren. Na het gebed ga ik 2 namaz-e-janaza verrichten. Een van mevrouw Nawab Bibi, zij woonde in Hafizabad en was de moeder van onze missionaris van Guyana, de heer Ehsanullah Manger. Op 19 januari 2014 stierf ze. Haar familie, vaderskant, was afkomstig van Sheikhupura en familie, moederskant, van Hafizabad. Ze was een achterkleinkind van Hazrat Deen Sahib Manger, metgezel van de beloofde Messias. Ze was erg gastvrij, lief, medelevend, trouw en gelovig. Zowel de Ahmadis als de non-Ahmadis van het dorp respecteerden haar. Ze toonde heel veel liefde tegenover missionarissen. Ze was verbonden met het kalifaat. Ze had veel gedichten over het kalifaat geschreven in het Punjabi en liet deze ook vaak horen. Ze heeft 3 dochters en 3 zonen. Zoals ik al zei, een van haar zonen, de heer Ehsanullah Manger, is onze hoofdmissionaris in Guyana, Zuid-Amerika. Doordat hij in het buitenland verblijft, kon hij niet aanwezig zijn op de janaza van zijn moeder. Moge Allah hem geduld en standvastigheid schenken en de mehruma zegenen. De tweede janaza is van de heer Mukarram Sheikh Abdul Rashid Sharma, Shikarpur Sindh. Hij stierf op 16 januari 2014 op 90-jarige leeftijd. Hij was de zoon van de heer Sheikh Abdul Rahim Sharma, metgezel van de beloofde Messias. Hij was de broer van de heer Maulvi Abdul Karim Sharma, die hier lange tijd heeft gewoond. Met de gunst van Allah heeft hij meer dan een halve eeuw lang de Jamaat gediend in Sindh. Voor de verdeling van Pakistan-India kreeg hij de mogelijkheid met veel ambitie en trouw te werken bij Hazrat Mirza Sharif Ahmed in Qadian. Bij het oprichten van Pakistan waren er enkele instructies van Hazrat Muslim Maud die hij naleefde. Na de verdeling had hij geen echte werk, dus na overleg met zijn vader, de heer Sahibzada Mirza Mansoor Ahmed, vertrok hij naar Shikarpur. Daar kwam een werkplaats tot zijn beschikking. Hij zocht daar naar Ahmadis en stichtte een Jamaat. Hij werd daar geselecteerd als eerste sadr en kreeg de mogelijkheid om in de tuin van zijn werkplaats een prachtige moskee te bouwen. Hazrat Khalifatul Masih IV benoemde hem tot amir van 4 streken: Shikarpur, Yekebabad en Gotki. In 1982 stierf zijn echtgenote en de periode
van 31 jaar bracht hij met veel geduld door. In 1959 werd zijn zoon Sheikh Mubarak Ahmad Sharma tijdens een vijandig conflict gemarteld in Shikarpur. Dan in 1997 werd zijn tweede zoon Muzaffar Ahmad Sharma ook gemarteld. Maar zijn doorzettingsvermogen werd niet aangetast. Hij was Allah altijd dankbaar. Hij was een heel moedige en dappere persoon. Een optocht van vijanden van de Ahmadiyyat kwam tot aan zijn huis en fabriek in Shikarpur. Hij was zeer moedig en kwam alleen naar buiten om te strijden terwijl de politie gewoon het spektakel stond te bekijken. Hij kwam naar voren en greep de leidinggevende geleerde vast, waarna de hele stoet wegliep. De politie was ook verbaasd en bleef vragen hoe hij dat van elkaar had gekregen. Hierna verhuisde hij naar Islamabad. Hij had een hechte band met het kalifaatschap. Hij stond altijd klaar voor financiële offers. Ook vanwege zijn ouders gaf hij geregeld chanda. Hij offerde bij de bouw van vele moskeeën in Pakistan. Hij was musi, iemand die wasiet heeft, en betaalde deze chanda al bij het begin van het jaar. Hij heeft 5 dochters en 5 zonen achtergelaten. 1 dochter, Dr. Laika Fawzia, is momenteel in Nigeria. Zij dient de Jamaat daar samen met haar man Malik Mudassar Ahmed, die ook dokter is. Zijn kleinzoon, de heer Mukarram Sohail Mubarak Sharma, missionaris, die momenteel als Sadr Majlis Khuddam al-Ahmadiyya Pakistan de Jamaat dient. Mogen Allah hem prijzen en zijn kinderen en nakomelingen de mogelijkheden geven op het pad van hun ouders te stappen en deze verbintenis van trouw na te komen. दोनों डॉक्टर वक्फ ज़िंदगी हैं। डॉक्टर लईका फौजिया भी, उनके मियाँ डॉक्टर मुदस्सिर भी नाइजीरिया में खिदमत बजा ला रहे हैं। इसी तरह इनके पोते मुकर्रम सोहेल मुबारक शर्मा साहब मुरब्बी सिलसिला आजकल सदर मजलिस खुदाम अल-अहमदिय्या पाकिस्तान की हैसियत से खिदमत की तौफीक पा रहे हैं। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे और इनकी औलाद को और औलाद नस्ल को आसन रंग में अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और वफा से इस ताल्लुक को कायम रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر